Heerenveen speelt in AZ zijn beste wedstrijd van het seizoen. De Alkmaarders hebben hier niet in te brengen en werden werkelijk op alle fronten moordroefd. Zelfs AZ-coach Louis van Gaal had genoten van het positiespel van Heerenveen. Ik denk dat we een bijzonder goed Heerenveen hebben gezien. Het is in mijn ogen de tweede ploeg die ons overklast heeft. Dus ik heb echt genoten van Heerenveen hoe zij het avondspel creëerden. En ik moet zeggen dat het meer dan verdient. We hebben niets in de melk te brokkelen gehad. Als Louis van Gaal complimenten jouwt onder de chinstonder, dan mag Heerenveen wel heel goed voetballen hebben. En dat is exa. Het is een wiere gala-vaststelling, wat de ploeg van trainer Gert-Jan Verbeek zijn lid. Maar Miki Soleimani en Daniel Pranjic als absolute uitblinkers. Today it was Balkan Express. What was it? Balkan Express, I think. Balkan Express. Yeah, but we play very well together on left side, and I can say for Mickey only. I think for 1 year he will be the best player in Holland. He plays so good, and he's so young and so good talent. And I think for 1-2 years he will be a very good player in Holland, maybe the best. Daniel Pranjic scoort in de tweede minuut uit een strafschop de openingstreffer. En wie er Vlinwieken nog onduidelijk is hoe waard de eerste man is, nou pakt Pranjic zijn verantwoordelijkheid en hij stift de bal in de goal. This time it was not discussion who take the penalty, and I had full confidence in myself and I scored. Yeah, I saw it was a Panenka. Eh? Again, but in that moment I thought that was the best solution, and I think Boy didn't expect that, and it was in on my luck. Yeah. Was it luck? No, it's no luck. No, it's not luck. You must have courage to take penalty like that, especially with 0-0. And but okay, when you score, everything is easy. Heerenveen krijgt in de eerste helft de een naar de orenkons om de marge te verdubbelen. Michel Breuer knalt na 8 minuten de bal snoeihut op de peel. En Pranjic loopt heel vrij voor Waterman de bal in de lotte. Met dynamisch voetbal wordt AZ aan alle kanten voorbij roen. Miralem Soleimani is volle vlugger als Jalins. Zijn facet komt bij Jacob Paulsen en de Deense middenvelder dipt de bal op Waterman hinnen. 2-0. We spelen allemaal een topwedstrijd, iedereen staat er goed op en het liep gewoon vandaag. En dan is AZ ook maar een middelmatige ploegje. Ja, dat zeg je zelf, middelmatige ploeg. Schatten wij met z'n allen AZ misschien wel iets te hoog in dan? Kijk, zoals ze vandaag spelen wel. Want vandaag waren ze gewoon niet goed. En misschien dat ze zichzelf wat dat betreft ook een beetje overschatten. Ik weet het niet, ik weet het verder niet. Het was geen wonderploeg vandaag. Nog Varatskov zit de 3-0 op het scoreboard. Mendes da Silva levert eenvoudig in. Michael Bradley jouwt aan de bal op de jibgaande Soleimani. En Soleimani die maakt het goed door. Heerenveen ziet het de klaarkamer op, maar een comfortabele vastsprong. Ja, dat was afgelopen zondag ook het geval met een voorsprong de kleedkamer ingaan. Dus ik vroeg aan de ploeg in de pauze, nou wat doen we? Willen we wat veranderen? Nou, daar waren ze niet voor in. Ik zei oké, maar wat betekent dat? Nou, dat betekent dat gaven ze aan dat we goed druk moeten houden vooruit. Dat we compact moeten blijven spelen. En dat we initiatief moeten blijven nemen. En dat we moeten proberen om een doelpunt te maken. En dat doelpunt dat valt in de 56e minuut. De vastzet van Jacob Paulsen is op maat. En Michael Bradley koopt de 4-0 in de touwen. We have confidence in ourselves. So everybody says the whole year that we know we have a good team, but it's our responsibility to show it. And today was an important home game, the first one of the new year. So we wanted to make sure that we came out and were a good performance. And today it was. De tweede helft is volle minder spectaculair als de eerste. Maar dat is ook logisch, want met 4-0 hoegt Heerenveen net meer sanedig. Matusiak krijgt nog wel een aardige mogelijkheid, maar de Pool zit de bal rjocht in de hand van Waterman. Zo bloot het 4-0. Maar die eerste helft, nee, die zullen we net gauw vieren. Ik denk dat het beeld van de eerste helft, dat we dat maar moeten onthouden, zeg maar. Want ik moet zeggen, voor mij heb ik bij Heerenveen ook nog niet zo'n goede eerste helft gespeeld. Ik heb genoten. Ik ook. Dankjewel.